Hans Grietje van der Wal. Ik heb een passie voor tekenen en schilderen, want dat is voor mij de ultieme vorm om mijn innerlijke beleving om te zetten in beeld. En als een schilderij goed gemaakt is, kan het je snel raken. En gewoon het proces dat je zelf mag bepalen hoe iets wordt, vind ik elke keer weer enorm spannend. Creatief ben ik altijd geweest. Of dat nu met oude lappen was, of met spullen die ik op het strand vond of in het bos. En mijn ouders leerden me oog te hebben voor die dingen. Schilderijen vond ik fantastisch, fascinerend, maar ik dacht dat is voor mij niet weggelegd of zo. Totdat ik een keer een portret vond van mijn vader. En dat was zo goed gedaan. Ik dacht, dat wil ik ook. Uiteindelijk heeft mijn schoonvader me opgegeven voor de schilderlessen van het Toornhuis. Het Toornhuis was voor mij altijd een vertrouwde plek. Want ik volgde saxofoonlessen bij Harm Kwielsma vroeger. Dus ik kwam hier al heel vaak. En in 1999 volgde ik schilderlessen bij Hans Noordermeer. En daarna kwam Esther Egging. En dat was altijd heel leuk. Die was heel enthousiast en daar kon ik mezelf helemaal ontwikkelen. Na diverse opleidingen ben ik zelf gestart met het geven van teken- en schilderlessen. Voor die lessen hoef je geen speciaal talent te hebben. Maar als je je wilt ontwikkelen, dan kun je binnen het Toornhuis gebruik maken van een scala aan mogelijkheden onder begeleiding van vakkundige docenten. Ik zit in het 3e jaar van de Klassieke Academie in Groningen. En hierna ga ik nog 2 jaar een masteropleiding doen om mijn specialisme portretschilderen te ontwikkelen. En zowel binnen het onderwijs als daarbuiten geef ik les aan kinderen en volwassenen. En dat hoop ik nog heel lang te blijven doen. Toornhuis staat voor mij voor kwaliteit en een vertrouwde plek.